Welcome, this is the energy vibration for all the sun, moon en rising Leo's. This is de tweede week van november 2016. De week begint van de 7e tot de 13e. Het is de week nummer 45 en het is de week van emotie. Het is de waterweek. De Hermit is hier en samen met innerlijke krachten. Dus het is een water- en fireweek. Dus ja, het is de week van reinigen. Als ik bekijk de energies van jullie en de kleur van jullie in deze week, het is meer van paas. Paas. En de number voor jullie, de 2 is prominent. Dus het heeft mee te maken met dualiteit, samenwerken, conflict van mening met andere mensen. En als we bekijken, we beginnen de week met de geliefde. Als jij hebt een situatie met iemand en de energie van de geliefde is altijd je relatie met een partnerschap van ondernemen of je intieme relatie. Of ja, ik kan verschillende manieren een relatie hebben met je broer, relatie wat je hebt met een vriendin. Maar in deze instantie, het heeft mee te maken met geen intieme relatie, maar zakelijke relatie is die energie van deze week. Als ik bekijk woensdag, je staat nooit meer om te wachten, maar je bent nu op de positie dat je wacht niet meer. Je gaat even je leven even verder. Dat kan voor mensen die een eind van een relatie is gekomen. Of je ging uit elkaar en zo. En je dacht, ik heb een tijd nodig om met mezelf even te connecten met mezelf. Maar ja, op een bepaalde momenten in de middel van de week, je gaat samen gaan werken. Je kan met je innerlijke zelf gaan werken. Maar je gaat ook samen gaan werken met iemand anders. Dit is best wel goed, omdat je probeert gewoon iets te bereiken voor jezelf. En je werkt samen met iemand. Dus dit is meer een week van zakelijke dingen. Weet je, een week van oplossen van conflict met anderen. Als we kijken donderdag heb je conflict van mening of een invloed van mening. Maar je heeft iets mee te maken met iemand en het is een conflict. En dit is een karmatic situatie dat je heeft een misverstand met iemand anders. En het is best wel een sterke en ruzie dat ja, mensen willen gewoon zijn eigen kracht even gaan laten zien. En dit is niet altijd goed, omdat er zijn veel meer mensen die hebben zo'n conflict met elkaar. En dat kan ook voor de mensen die hebben situatie in bij de correctheid. Of mensen die hebben situatie met mensen in een organisatie. Dus daar zijn in een lezing, daar zijn veel verschillende mensen dat het invloedt op veel verschillende manieren. Maar voor jullie, het heeft mee te maken met conflicts deze week. Dus verwacht dat whatever conflicts of whatever misverstand of wat. Weet je, daar is zoveel energy vibration van gewoon misverstand in deze week voor jullie. Op vrijdag heb je de energy vibration van de koningin van de zwaarden. En de koningin van de zwaarden is hier. En je kan best wel deze conflict overwinnen. En ik kan deze conflict heeft mee te maken met deze koning. En het is altijd, de koning is altijd 45 en ouder, oké? 50, 45 en ouder. En het kan ook met iemand in in een organisatie, dat is een manager of zo, een authority figuur. Maar
de conflict, daar is gewoon heel veel conflict hier. En je probeert gewoon een solution hier om dit situatie in je leven op te lossen. Als we bekijken de energie op zaterdag, je gaat gewoon weglopen van deze situatie. Zoals als je komt tot de conclusie dat ik ga de situatie niet winnen. Ik heb zoveel tijd gespendeerd met deze mensen en deze situatie. En opeens, ik ga best wel weg, oké? En die energie hier op zondag heb je mee te maken met de organisatie, want je gaat weg. En de conflict dat je hebt was met een organisatie, een groep van mensen. En dit is altijd, omdat het heeft niks mee te maken met de directe, maar het heeft meer te maken met de conflict van een groep van mensen. En deze conflict is best wel zwaar, want het is de algemene energie voor jullie Leeuw mensen is de 5 van staven. 5 van staven is altijd conflict met anderen. Dus de hele week voor jullie is gewoon een week van de oplossing, de resolutie gaan zoeken van conflict. En ik ga het zeker even wachten voor je algemeen lezen. Welkom, dit is die algemeen lezing van de week. En de week nummer 45 is nummer 9. Nummer 9 betekent dat de tijd voor en de eind van een situatie in je leven. Maar de nummer 45 energie dat we hebben hier, het is in een vervelende situatie. Je voelt jezelf in een vervelende periode. Je voelt je ongelukkig. Je voelt je verdrietig. Je bent zwaar verdrietig in deze periode. En soms is het gebeurd niet bij iedereen op bepaalde momenten. Want als je relatie komt tot een eind, het gebeurt. Als iemand is overlijden, het is gebeurd. Als iemand jou verlaten of je moet ergens verlaten, het gebeurt. Als je bent van werk, van het veranderen, gebeurt zulke dingen. En deze energie van deze embrace, we hebben het 1 keer in ons leven. Maar deze week, het is de tijd dat het is tijd om hier uit deze verdrietig bepaalde situatie weg te lopen. Het is tijd, de volgende kaart dat we hebben is de nummer 45. En het is tijd dat je gaat weg van deze vervelende situatie. Dat heb je zo in deze situatie terechtgekomen. Deze verdriet wat je heeft nou en je zit zo. Het is tijd dat jij het loslaten. Maakt niet uit wat is de situatie. Loslaten, omdat soms als we houden vast aan bepaalde dingen, daarom hebben wij die energy vibration van verdriet. Omdat we kan niet, we houden zo vast aan dingen dat we worden verdriet als de dingen is van ons weggenomen. En als de dingen, die energy vibration is veranderd. Kijk, alles in het leven, je moet gewoon verder uitgaan. Anders blijf je op een bepaalde level en blijf je stagnant, oké? En voor die vrouwen, misschien zit je in een moeilijke situatie waar je zit om te denken, ik wil niet uit deze relatie. En je zit daar en je bent verdrietig van de geliefde heb je verlaten of de situatie is moeilijk en je zit te verdriet. De volgende en laatste kaart wat ik heb, het is de man met de aardje in zijn hand. Oké, deze man, kijk, als jij vindt dat je komt nooit meer aan een relatie, dat je vindt nooit meer je tweelingziel, dat je vindt nooit meer je twin flame. Dat klopt niet, snap je? Je moet gewoon jezelf geven de tijd en energie om jezelf te openen. En daar zal je zien dat je komt wel tegen iemand.
Als jij gaat altijd blijven in deze verdrietige situatie, omdat je denkt dat het is de eind van de wereld. Nee, het is niet de eind van de wereld. De eind van de wereld is wanneer jij doodgaat. En jij gaat je gaat in de geestelijke wereld. Niks is een eind. Geen verdrietig mensen. Accepteer dat de verandering moet wel gebeuren. En ik weet het ook als je hebt iets kwijtgeraakt en je bent in een moeilijke situatie. Als jij zo blijft in de verdriet, deze man met de mooie artje die staan op jou om te wachten, ga je hem niet zien. En ik sta met een man met een artje, maar het kan ook een ander werken, weet je. Ik kan ook, als jij blijft verdrietig en boos zijn over wat is gebeurd, je komt nooit uit. Je moet jezelf even de kracht en vinden, innerlijke kracht, want de week is de week van de innerlijke kracht, om jezelf te vinden, om even jezelf hier uit te halen. En dan ga je zien dat de dingen komt goed in je leven. Daar is altijd iemand, altijd de universe door, altijd iemand om ons te supporten, steunen als wij gaan door een moeilijke situatie. En ik ga tegen iedereen zeggen bedankt voor alles en namaste tot volgende week.